Volle jaar als oors pakt Aafke Veenstra de kriestartikels weer in. Troch de lockdown maar je klanten net naar binnen. En dus bloot het tuincentrum mij kriestgoed zitten. Alles balansen en opschrijven wat er oerbleun is, zodat we weten van die inkeer ik weg. De schudderbal ben al in de dozen, de schilderijkers, de kristal. Om het oranje weekend gaat nog knap met de verkeer. Maar nu is het volslijn inzakken. Er wordt nog bezocht een pad van de varie online kwieterijtje. Facebook en de chats en bellen, mailen, ja, wat mensen maar willen. Dus ja, je bent er tot 4 uur. Maar dat hebben we het net bij mensen in de winkel. Nee, je mist de reuring, hè? Want ja, je bent er natuurlijk een winkel en je wil mensen helpen. En ja, dat kan nou net en dat mis je, ja, absoluut.